Welkom in Marta's atelier, lieve mensen. Zoals jullie kunnen zien ben ik hier een portret aan het schilderen vanaf een foto. Het is een foto wat ik nam toen ik een tijdje geleden in Gent was. En het stond in een vitrine van een winkel wat ik al heel lang ken. En die vitrines zijn altijd fantastisch aangekleed. Zoals je kunt zien. Dus dit is de volledige pop. En wat ik nu mooi vond aan deze foto, dat is dat de figuur zelf gelig is van kleur of oker. En dat je de complementaire kleur krijgt hier rondom. Dus ik vond het wel interessant om eens op canvas te zetten. Ik ben begonnen met het hoofd, omdat ik dit eerst wil gaan onderzoeken hoe dat nu juist in elkaar zit. En dus ben ik hier met een onderschildering bezig. En ik gebruik alleen gebrande omber, zuivere omber voor de donkerste delen en ik laat het canvas vrij voor de lichtste delen. Dus ik gebruik momenteel geen titaanwit of zinkwit. Dit is nu het tweede stadium en hier heb ik titaniumwit gemengd met ongebrande omber. Ik heb dus voortgewerkt aan het gezicht zelf, het haar en een klein beetje de krans rondom het haar aangegeven. Wat moet ik nu nog doen? Wel, dat zijn de ogen en hier het blouseje dat over de pop heen hangt. Dus nog werk aan de winkel. Ziezo, dit is de onderschildering geworden. Nu laat ik het geheel drogen, waarna ik er met kleur op verder werk. Wat is nu het voordeel van een onderschildering? Wel, dat is dat je eerst naar vorm kunt gaan zoeken. Dus je kunt je vorm goed zetten, vooraleer je met kleur werkt. Wanneer je echter direct met kleur werkt, dan moet je zeer goed je vorm kennen. Anders raak je gewoon de weg kwijt. Dat is nu eenmaal zo. Dus als je nieuw bent in het schilderen, dan zou ik zeggen, gebruik eerst een onderschildering en dan kun je je volledig gaan concentreren op kleur. Ik heb nu een tweede laag opgezet. Dus nog altijd uiteindelijk een onderlaag met ongebrande omber en titaanwit. Omdat ik uiteindelijk echt wel de vorm helemaal juist wil hebben, vooraleer ik er met kleur op werk. Zoals het nu staat, dan hoef ik uiteindelijk alleen maar een glacis op te brengen, want mijn vorm is al volledig geboetseerd op mijn canvas. Ik heb wel een klein beetje medium gebruikt in mijn tweede laag, 4 ml water en daar heb ik 1 ml painting medium van Cobra bijgevoegd. Dus voor het vet over mager principe. En hierover ga ik nu met kleur werken. Dit werkje is nu volledig droog. En ik heb besloten om hierop met een glacis te werken. Waarom? Omdat ik de vorm hier heel goed heb weergegeven in mijn onderschildering en ik dit dus niet wil kwijtspelen. Ik zal gebruik maken van een complementair kleurpalet of een complementair kleurschema.
wordt ook wel eens gezegd. Wat bedoelen ze daar nu mee? Wel, als je hier geel hebt op de kleurcirkel en pal tegenover geel ligt violet. Geel is een primaire kleur, violet is een secundaire kleur. Aangezien violet pal tegenover het geel ligt, wil dit zeggen dat violet een complementaire kleur is van geel. Dus dit zal ik gebruiken in mijn mengingen. Dit is de eerste kleurlaag en ik heb als kleuren gebruikt cadmiumgeel licht, gele oker, titaan wit en een klein beetje gebrande omber. En dan natuurlijk als violet het dioxazine, wat een koud violet is of een violet dat naar de blauwe kant neigt. Het gelaat en de nek wil ik glad en daaromheen wil ik een wat ruwere structuur. Dus ik wil een contrast tussen het gelaat en de omgeving. Ook wil ik een contrast opbouwen tussen de twee kleuren, geel en violet. Nu moet het geheel natuurlijk opnieuw drogen, waarna ik dan kijk wat ik nog moet veranderen aan de